Goes is populair als het gaat om de vestiging van nieuwe bedrijven. Met als gevolg dat ook de werkgelegenheid in de gemeente fors groeit. Als er meer bedrijventerreinen komen, komen er ook meer bedrijven. Dus dat is op zich logisch. Maar ja, ik denk dat het dan een interessant omgevingsklimaat is voor een bedrijf om zich te vestigen. En verder in deze Zeeland nu. Mijn liefste is uitgekookt. En spetter Pieter Pater lekker met je hond in het water. Goedenavond. De gemeente Goes ontwikkelt zich de laatste jaren tot het economisch centrum van Zeeland. Het aantal werknemers is in 10 jaar tijd dan ook met bijna 20% gegroeid. En steeds meer bedrijven weten de weg naar de ganse stad te vinden. We zijn ook ooit begonnen in Goes, 15 jaar geleden. Hier aan de andere kant van de weg ook, dus dat is ook wel leuk. Maar daarnaast, sowieso een stukje de uitstraling van het bedrijventerrein en de ligging is ook voor ons gunstig. En daarnaast is het natuurlijk een heel duurzaam bedrijventerrein en dat past ook goed bij ons product. Volgens wethouder Joost de Goffouw zijn er nog wel een aantal argumenten te bedenken waarom bedrijven zich graag in Goes willen vestigen. Ten eerste hebben wij natuurlijk in de afgelopen decennia veel ontwikkelruimte gehad als het gaat om nieuwe bedrijfsvestigingen. Maar ook gewoon de ligging, je kan makkelijk overal naartoe. Of dat naar het zuiden, het westen, het oosten of het noorden is. Je bent overal relatief snel met de ontsluiting die Goes kent. En in het algemeen, wij zijn een economische toplocatie al vele jaren in alle lijstjes. Heeft dat ook een bepaalde aantrekkingskracht op nieuwvestigingen. Van de Vrie vindt het logisch dat in Goes het aantal werknemers in de afgelopen 10 jaar met zo'n 20% is gestegen. Ja, met name gewoon de faciliteiten van de gemeente Goes. En als er meer bedrijventerreinen komen, komen er ook meer bedrijven. Dus dat is op zich logisch. Maar ja, ik denk dat het dan een interessant omgevingsklimaat is voor een bedrijf om zich te vestigen. De stijging van het aantal arbeidsplaatsen heeft volgens de Goffouw ook consequenties. Die arbeidsplaatsen die zorgen ook voor meer verkeersbewegingen. Dus je moet iets met je infrastructuur en je bereikbaarheid. Dat betekent ook dat meer mensen hier een huis willen vinden. Dus je moet ook iets doen met de woningbouwopgave. En dat is natuurlijk ook vervolgens weer gekoppeld aan hoeveel scholen heb je nodig, hoeveel zorgvoorzieningen heb je nodig. En ja, dat past tegelijkertijd wel bij die ambitie die wij als centrumgemeente hebben, dat je daar ook invulling aan moet geven. Maar dat zijn wel vraagstukken. Dus dat klopt dat je daar ook effecten van ondervindt die misschien niet altijd positief zijn, dat je daar een antwoord op moet hebben. Maar zowel de Goffouw als Van de Vrie zien de toekomst met veel optimisme tegemoet. Ik denk dat wij over 10 jaar nog wel een 2-tal extra bedrijventerreinen van dit gremium hopelijk kunnen gaan realiseren. Nou, ik denk dat we hier nog steeds dan heel mooi zitten. Hopelijk zit het dan goed vol, ook qua collega's hier en een gezonde groei. Maar we kunnen hier tot maximaal 30 man in zitten ongeveer, dus dat zou een mooi doel zijn voor over 10 jaar. En we blijven even in Goes, want daar staat verslaggever Erik Holm. Ja, Erik, is Goes nou de enige Zeeuwse gemeente die de afgelopen 10 jaar zo is gegroeid? Nee Martijn, er is nog 1 gemeente in Zeeland, dat is namelijk de gemeente Terneuzen. Die is ook de afgelopen 10 jaar met zo'n 20% gegroeid qua het aantal werknemers. En dat heeft natuurlijk alles te maken met de ontwikkelingen in en rondom de kanaalzone. Ja, dan weer eventjes terug naar Goes. We hoorden net over fileproblemen. In hoeverre is dat een beperking voor de verdere groei van Goes? Ja, dat is natuurlijk nog steeds een groot probleem wanneer je 's ochtends en 's middags Goes in wil of Goes uit wil. Daar staan dagelijks gewoon nog een aantal files. Maar Joost de Goffouw heeft gezegd, het probleem wordt opgelost. Het staat hoog op de agenda. Als ik nu achter me kijk, dan zie ik een bedrijvenpark. Nou, als er dan de komende 10 jaar nog 2 bij komen, dan vraag ik me wel af hoe ze dan qua infrastructuur dit probleem willen gaan tackelen. Ja, en tegelijkertijd dat bedrijvenpark waar jij staat is nog leeg. Hoe zit dat? Ja, 2 bedrijven op dit moment hebben zich er gevestigd. Al wel zo'n 80% is verkocht of gereserveerd. En het heeft alles te maken met de netcongestie. Bedrijven wachten gewoon met bouwen. Omdat het verkrijgen van stroom is op dit moment gewoon heel erg lastig. Maar ook weer de wethouder die zegt, mocht dat probleem opgelost zijn, dan is het binnen no time die overige 20% ook verkocht. Want bedrijven staan in de rij om hier een plekje te reserveren en of te kopen. Erik Holm vanuit Goes, dankjewel. Tot nu toe was het een taak van de politie als iemand met verward gedrag overlast veroorzaakt. Maar vanaf vandaag niet meer direct en gaan hulpverleners van het regionaal interventieteam Zeeland er naartoe. Het moet agenten ontlasten en de zorg verbeteren. Het gaat om een pilot van ruim 2 jaar.
Hartelijk gefeliciteerd met het slagen van het project. Bij deze de sleutel. De politie weet niet altijd raad met verwarde personen. En dat terwijl het aantal meldingen in bijna alle Zeeuwse gemeenten stijgt. Wat we nu heel veel zien is dat de politie ingezet wordt eigenlijk als een soort psychologische hulpverlener. Ja, en daar zijn wij niet voor opgeleid. Dus ik verwacht echt dat dit in een gat gaat springen. Naast een verminderde capaciteit bij de GGZ noemt Nimra de Kraker nog andere oorzaken voor de toename van verwarde personen in de provincie. Ja, toch problemen in de maatschappij waar we nu meer tegenaan lopen. Financiële problemen, huisvestingsproblemen. Ja, en in Zeeland speelt ook echt de vergrijzing wel een rol. Ja, dus mensen die toch bepaald verward gedrag vertonen die toch al wat ouder zijn hier op straat. Ja. Hoewel het interventieteam volgens alle partijen broodnodig is, staat de politie bij nieuwe meldingen niet geheel buitenspel. De melding van een verwarde man met een bijl op straat, ja, daar gaan wij naartoe. Maar er zijn ook heel veel meldingen van een verward persoon in zijn ondergoed lopend over straat, mensen aansprekend en schreeuwend. Daar hoeven wij niet per se als eerste naartoe. Over 2,5 jaar is de pilot voorbij en zal het regionaal interventieteam worden geëvalueerd. Dressuur-Amazone Dinja van Lieren en haar toppaard Hermes gaan uit elkaar. Dit weekend reed Van Lieren voor het laatst op haar toppaard tijdens het EK Dressuur in Frankrijk, waar ze teleurstellend als 13e eindigde. Over het waarom van de breuk kan Van Lieren niet veel zeggen, alleen dat het paard nog niet met pensioen gaat. Van Lieren reed samen met Hermes op alle grote eindtoernooien. 3 jaar geleden beleefden de twee hun grote doorbraak op het WK in Denemarken, waar ze 2-maal brons wonnen. De houtsculpturen van pastoor Omer Gillet zijn nog een jaar of 4 te zien in Breskens. Pas als de Sint-Barbara-kerk verkocht is, worden ze verdeeld over andere kerken in de buurt, zegt het parochiebestuur. De vrees dat de sculpturen van de overleden pastoor buiten Zeeland terechtkomen is onterecht volgens de kerk. Gillet maakte tientallen houtsculpturen en die staan in en om de Sint-Barbara-kerk. De parochie voert gesprekken met kerken die interesse hebben om ze over te nemen. En door de regen van de afgelopen dagen is het risico op natuurbranden in Zeeland afgenomen. De veiligheidsregio heeft de alarmfase daarom verlaagd naar niveau 1. De veiligheidsregio was die periode hiervoor extra alert op natuurbranden door de droogte. In Zeeland zijn 6 gebieden extra kwetsbaar voor branden. Dat zijn onder meer de Kop van Schouwen, natuurgebied de Manteling en het waterwingebied bij Sint-Jansteen. Een begrip in de Zeeuwse culinaire wereld is gesloten. Sterrenrestaurant Meliefste in Wolfersdijk was dit weekend voor het laatst open. Na 10 jaar koken op het hoogste niveau is het tijd voor meer rust en nieuwe avonturen voor de eigenaren. Dames, heren, welkom bij de allerlaatste avond, allerlaatste servies van Meliefste zoals wij het kennen alleszins. Allereerst voordat we starten, dank jullie wel. Weet je, echt oprecht, heel dankbaar dat wij zo'n mooi team bij elkaar hebben weten te krijgen en houden. Ruim 10 jaar lang was dit een bekend beeld bij restaurant Meliefste in Wolfersdijk. Het personeel wordt gebriefd voor het diner. Maar zaterdag gebeurde het voor het laatst, want het sterrenrestaurant is dicht. De aankondiging daarvan in mei zorgde voor een stormloop. Ik had wel wat drukte verwacht, maar ik wist niet dat het zo zou ontploffen. We zaten echt, ik denk uit mijn hoofd 1,5 dag zaten we ruim 4,5 maand gewoon vol, middag en avond. Meliefste werd tot de beste restaurants van Nederland gerekend. Chef-kok en eigenaar Thijs Meliefste begon het restaurant met zijn vrouw Anouska, die inmiddels MS heeft en minder in de zaak gaan werken. Een andere belangrijke reden om te stoppen is dat Thijs meer tijd voor zijn gezin wil maken. Mede daarom speelde het team een grote rol. Het is gewoon de allerlaatste keer dat we samen in deze formatie op dit moment koken. En ik ga iedereen, dat worden familiemensen van je. Die brengt lief en leed met elkaar door. Ik ga die gewoon heel erg missen. Geef jij die tomaten ook zo mee af? Thijs Meliefste heeft al een andere baan, maar hij mag nog niet vertellen wat en hoe. In het achterhoofd spelen al plannen voor een restaurant Meliefste 2.0. Maar zover is het nog niet. Ik heb zelf werk naar mezelf toe, naar mijn gezin, mijn familie. Om een betere versie van mezelf te worden, denk ik. En dat moet eerst plaatsvinden voordat ik zou zeggen, oké, nu komt er een 2.0. En wanneer die komt en waar die komt, dat weet ik niet. Maar dat die komt, dat denk ik, ik verwacht van wel. Rond 11 uur komt dan het onvermijdelijke moment. Ja, de laatste avonds. Let op dat je hebt positie 4 en 5 heeft zeebaars. 4 en 5.
meer dan 10 jaar hebben we hier de pannen van het dak gekookt. En het is tijd voor een nieuw hoofdstuk voor iedereen. Een blanke pagina. En ik denk, hoe vaak in je leven krijg je de kans om het even helemaal opnieuw te doen. En dat kijk ik echt naar uit. 1 keer per jaar maakt het zwembad in Axel een uitzondering. Dan zijn het niet hoofdzakelijk mensen, maar de honden die in het water drijven. Tijdens de jaarlijkse spetterdag mogen baasjes samen met hun trouwe viervoeters het water in. Grote honden, kleine honden, alle formaten waren vandaag welkom om met elkaar te plonsen. Zowel voor baasje als hond is dat genieten. Je krijgt meer een band met je hond. Het is een andere ervaring. Het is met meerdere honden tegenover dat hij anders gaat zwemmen. Is maar alleen. Het is heel gezellig om een keer in het zwembad te zwemmen. Want ja, wie weet ook nooit in de vijvers en zo hoe vuil dan ze kunnen zijn. En hier is het proper water natuurlijk. Hè. Dus dat is wel gemakkelijk. Het is niet alleen leuk, maar ook nuttig, want de honden leren er beter door zwemmen. Dat zien we aan de bewegingen. Van hoe dan ze zwemmen. In het begin gaan ze eerst heel erg spatten. En daarna gaan ze rustiger bewegen met hun pootjes. Dus je ziet wel het verschil. Heel erg. En met deze jaarlijkse spetterdag is zo'n €1000 opgehaald voor het dierenasiel in Zeeuws-Vlaanderen. Het begon bewolkt en daardoor ook wel wat somber. Maar uiteindelijk klaarde het voor een groot deel op bij maximaal 23 graden. Perfect zwemweer. Morgen juist andersom, want dan start de dag vrij zonnig en nemen wolken en buien het weerbeeld over. Woensdag wordt nog wat natter en tegen het einde van de week weer langzaamaan droger en ook vooral weer zonniger. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws volg je ons online. Dat is via onze website of in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.